Het evangelie van Jezus Christus, zoals Mattéus dat beschreven had. Haadstik 16. De Fariseeërs en Sadduseeërs kwamen bij hem, en om hem te heften vregen ze hem of er Herren een teken van boppen schenlitten woe. Hij antwoordde Herren, jongens, zei ze hem, het wordt morgen mooi waar, de loft is red. Maar, zei ze hem, wie krijgen juist warm waar, de loft is sagamien red. Hoe de loft bielkut, dat zag je me wel, maar de tekens van de tijden, zei ze je niet. Een min en trouwelies sky vreegt om een teken, maar zal het net krijgen, behalve het teken van Jona. Doe liet er Herren staan en gang voort. Doet de leerlingen naar de oren kant voeren, vergeten ze breien mee te nemen. Jezus zei zijn Herren, houd de eigen iepen en pas op voor het soerdaai van de Fariseeërs en Sadduseeërs. Maar ze praten daaronder maar oor terug, dat ze geen breien meenamen hienen. Jezus vernam dat en zei, waarom hebben jullie het er nog ieder keer oor dat jullie geen breien bij hem hebben? Jullie mij hem schijntje betrouwen. Begrijpen jullie het nog net en weten jullie net meer van die 5 breien voor 5000 mensen? Hoeveel kwarvollen hebben jullie net bijen waarvandelen? En weten jullie net meer van die zaanbreien voor 4000 mensen? Hoeveel kwarvollen hienen jullie net? Hoe is het mogelijk dat jullie net begrijpen dat ik het net oor gewoon breien hier? Nee, jullie moeten oppassen voor het soerdaai van Fariseeërs en Sadduseeërs. Doe begrepen ze dat er Herren waarschuwen voor de leer van de Fariseeërs en Sadduseeërs, net voor het soerdaai van gewoon breien. Doet er in de contraien van Caesarea Philippi komen weer, vregen er zijn leerlingen, waar zeggen de mensen dat de mensenzoon is? Ze antwoorden, gewoon ze van Johannes de Doper, oren Elia, nog weer oren Jeremia of een van de oren profeten. Hij zei zijn Herren, maar jemme, waar zeggen jemme dat ik ben? Simon Petrus antwoordde, Jo binnen de Christus, de Zoon van de levende God. Jezus zei tegen hem, gelukkig bist o Simon, zoon van Jona, want dat hast ze net van mensen, maar van mijn hemelse Heit. Maar ik zeg die, du bist Petrus, en op die rots zal ik mijn kerke bouwen, en daar zal de macht van de hel net zijn opwoeksen wezen. Ik zal die de kaaien van het hemelse rijk aan. Als du hierop een wraad wat verbiedst, zal dat ek yielde bij God, en wat du hierop een wraad vrijjoust, zal ek bij God vrij wezen. Doe leier de leerlingen op, geen een te vertellen dat hij de Christus wie. Zo'n die tijd begon Jezus zijn leerlingen duidelijk te maken dat er naar Jeruzalem was en dat er daar gans te lijden krijgen zou van de oudsten, de hegepriesters en de wetgeleerden, dat er derde worden zou en de tredde dijs verriezen. Doe lets Petrus hem van zijden en onderstie hem daarover met de woorden, mij God jou daarvoor bewaar je heer, dat zal jou toch net oorkomen. Maar hij keerde hem om naar Petrus en zei, Var mij wij, Satan, door rest mij voor de voeten, omdat net in zin has wat God wil, maar wat de mensen willen. Toen zei Jezus tegen zijn leerlingen, als iemand mij volgen wil, moet er hem zelfs wijscijferen, zijn kruis opnemen en mij navolgen. Want die zijn leven houden wil, die zal het verliezen. Maar die zijn leven verliezen door om mij, die zal het vinden. Wat jouwt het nou is, of men de hele wraad wint, als men daarbij juns leven verknoeit. Oors zijn, waar zou een mensen zijn leven voor weeromkeepje kennen? Want één keer zal de mensenzoon verschijnen in het zelschap van zijn engels en met de heerlijkheid van zijn Heit, en dan zal er elke een alleen nijwerken jaan. Van Herren die hier staan, binnen der gods die net sterren zullen, eert ze de mensenzoon komen zullen hebben in zijn keninklijke heerlijkheid. Haadstik 16.
6 dagen na tijd nam Jezus Petrus, Jacobus en die zijn broer Johannes mee bij een hege berg op. Daar wie oors geen een. En voor haar eigen verloren er van onschen. Zijn gezicht strielen liek als de zonne, en zijn kleren waren wit als het licht. Dus zeggen ze in een dat Mozes en Elia bij hem stenen te praten. Petrus nam het woord en zei tegen Jezus: Het is goed dat we hier binnen. Als jou willen, zal ik 3 tenten opzetten. 1 voor jou, 1 voor Mozes en 1 voor Elia. En wilste dat zij, kwam een wolk als een skaat oer haar heen, en uit de wolk klonk een stem die zei: Dit is mijn zoon, mijn inleven jonge, dat ik zo wies mij ben. Harkje naar hem. Doet ze dat jeden, lieten de leerlingen haar plat op een groen vallen. Zo bang wienen ze. Maar Jezus ging op haar ta, rekke haar aan en zei: Kom oerein, en wees net bang. Ze sloegen de eigen op en zagen alleen naar Jezus. Doet ze bij de berg Del gongen, scherpe Jezus haar in. Vertel geen een wat je me schoen hebben, eet de mensenzoon uit de deur verriest is. De leerlingen vregen hem: Waarom zeggen de wetleraars dat Elia eerst komen moet? Hij antwoordde: Elia zal eerst komen, ja, en alles in water brengen. Maar ik zeg je, Elia had er al west, maar ze hebben net schoen dat hij het wie, en mij hem dien wat ze maar wonen. De mensenzoon zal exa van harren te lijden hebben. Du begrepen de leerlingen dat er het mij harren oer Johannes de Doper hier. Doet ze weer bij het volkomen wenen, roen er een man op hem ta. Die voel voor hem op een knibbels en zei: Heer, have mij lijden met mijn jonge. Hij is mij zetten onhelle en is er min on ta. Vaak valt er in het vuur en ek vaak in het wetter. Ik heb hem bij jouw leerlingen bracht, maar die konden hem net beter meidje. Jezus antwoordde: O, onleeuwig sky, altijd dwerst je het triet in. Hoe lang moet ik nog bij me bluwen en je me verdragen? Breng hem hier maar heen. Jezus verbeer de duivel en die gang uit de jonge wij. Van die tijd aan wie de jongen weer beter. Doet Jezus weer alleen weer, kwamen de leerlingen bij hem en vregen: Waarom konden wie de duivel niet eens net uitbannen? Hij zei tegen haar: Om jemme leeuwen te zwak is. Ja, ik zeg jemme, als jemme leeuwen als een mosterdseedje weer, dan zouden jemme zien die berch ze kennen, hier wij, en daarheen. En dan komt er op een oorplak te staan. Nee, het zal dan voor jemme onmogelijk wezen. Maar dit soorten krijgt men alleen maar voort, terug bidden en vasten. Doet ze alle jaren in Galilea bien waar wenen, zei Jezus ten Herren: De mensenzoon zal oorleveren worden en in mensenhanden vallen. Ze zullen hem deedje en de 3e dag zal er verriezen. Dat taaste haar diep in moed. Doet ze in Cafarnaum aankomen wenen, kwamen de mannen die de timpelbelesting ophelden bij Petrus en zeiden: Betellet je mijn master de tax net? Hij zei: Ja, wis al. Doet er thuis kwam, wie Jezus hem al voor met de vraag: Wat denkt hij, Simon? Van waar krijg je de koningen belasting en schotting? Van eigen of van vreemd? Van vreemd, zei er. Nou, zei Jezus doetje hem, dan binnen de eigen leur van Gods rijk eens vrij. Maar wie moet haar geen argewaasje jaan, geen daarom naar de mar, smiet de angel uit en doch de eerste visk die vangst de bek hiepen. Daar zulst een zilverstuk in vinden. Neem dat en jou het harren voor die en voor mij. Haadstik 18. In die tijd kwamen de leerlingen bij Jezus en zeiden: En waar is nou de grutste in het hemelse rijk? Doe raper een lietse beuker bij hem, zette die midden tussen haar in en zei: Ik zeg hem, als jemme jem net verhoorje en net als sokken ben worden, zullen jemme het hemelse rijk net inkomen. Daarom, die hem zelfs liets achtert als dit ben, die zal de grutste wezen in het hemelse rijk. En die een zijn beuker opneemt om mij, neemt mij op.
dy't een van deze liedsen dy't op mij vertrouwen aan het wifken brengt, voor hem zou het beter wezen dat er maar een moenesteen om een nekke kriege en in het diepe van de mar verdronken waard. Wee de wraad mij zijn stroffelstenen. Wis, ze moeten der wezen, de stenen dat men oerstroffelt, maar ongelukkig de man dy't ze del leidt. Als er gevaar is dat troch dien haan of troch dien voet komst te vallen, kap je hem aan en smiet hem voort. Het is beter voor die ongelukkig of kreupel het leven in te gaan, als met 2 handen en 2 voeten in het eeuwige vuur smieten te worden. En als er gevaar is dat troch dien eeg komst te vallen, look het uit en smiet het voort. Het is beter voor die om met 1 eeg het leven in te gaan, als met 2 eigen in een vuurhel smieten te worden. Denk erom, lees net 1 van deze liedsen leeg, want ik zeg je me, haar beschermengel staan altijd een kleer voor mijn hemelse Heit. De mensenzoon is om eens komen om te redden wat verlern weer. Wat denkt je me, als men 100 skiep had en der rek het 1 bij de kappel wij, zal men dan net de 99 oren in de bergen achterlaten en daarop uitgaan om het verdwaalde skiep op te zoeken? En als men het vindt, ja, ik zeg je me, dan is men der blieder mee als mij de 99 die het net verdwaald wienen. Zo wil ik je me hemelse Heit net dat een van deze liedsen verlern gaat. Als jouw broer verkeerd docht, gaan dan hinnen en jou hem een waskaging onder jouw eigen. Wil er naar jouw hartje, dan have jouw broer woon. Wil er net naar jouw hartje, neem er dan 1 of 2 lui bij, dat alles wat zijn wordt troch het getuigenis van die 2 of 3 vast komt te staan. Als er echt net naar haar hartje wil, is het dan de meenskip van de leeuwigen ver. Als er daar net naar harket, behandel je hem dan als een heiden of een tolgaarder. Ja, ik zeg je me, als je me hier op een wraad de toegang tot Gods rijk verbieden, dan geldt dat echt bij God. Jouw je me hier op een wraad de toegang vrij, dan geldt dat echt bij God. Nog eens zeg ik je me, als 2 van je me hier op een wraad eens binnen oor wat ze vragen zullen, wat het ek wezen mij, dan zullen ze dat vast van mijn hemelse Heit ek krijgen. Want der 2 of 3 in mijn naam bien waar binnen, ben ik in haar vermidden. Toen kwam Petrus naar voren en vroeg hem, Heer, hoe vaak moet ik mijn broer verjaan, als er mij ieder keer weer onrecht aandacht? On keer ta? Jezus zei tegen hem, ik zeg net on keer ta, maar on 70 keer ta. Het zit zo, in het hemelse rijk gaat het als bij een koning die het woord dat zijn schuldners mij hem aanrekenen. Hij weer nog maar krek begon of er werd 1 bijeenbracht die het voor 10.000 talenten bij hem in krit stie. Omdat die man net beteljen kon, joeg de vaste wader om hem te verkopen met vrouw en ben en al wat er hier. Zo kon het dan liek maken worden. Maar de man viel op een knibbels en smeekte, zorg het nog eens met mij aan en ik zal jou alles beteljen. Toen begrutte het er vast zo, dat hij liet hem vrij en schonk hem zijn schuld. Krek doet die man naar buitengang, trof er een lotgenoot, die het maar voor 100 gunen bij hem in de schuld stie. Hij pakte die man aan, kniep hem de kiel dicht en zei, betel je wat van die hebben moet. Toen voel die oren voor hem op een knibbels en smeekte, zorg het nog eens met mij aan en ik zal die alles beteljen. Maar hij woe daar niet van weten, ging voort en liet hem vastzetten onder de schuld betellen hier. Toen de oren vernamen hoe het geval hem toedroegen hier, wienen ze der tegen min uit te spreken. Ze gingen naar de vorst en brachten hem van de hele toedracht op een hechte. Toen liet de vaste man bij hem komen en zei, school je dat de beste. Ik heb die grauwe schuld schonken, dus er mij om smeekt hast. Hier sto dan ek geen mijlijn hebben moeten met die gelikenis, zat ik het met die hier. De vast wie zo breinroer dat hij liet hem aanronselje,
onder de hele schuld betellen hier. Zo zal mijn hemelse Heit mij elk van jemme dwaan, als jemme je broer net van herten verjouwen. Haadstik 19. Doet Jezus die toespraken hadden hier, gang er uit Galilea wij en naar de contraien van Judea oorkant de Jordaan. Gans meesken volgen hem en hij makke hadden alle jaar beter. Der kwamen ek Fariseeërs bij hem, om hem te hefken vragen die, mij een man zijn vrouw voortsturen om wat voor reden dan ek? Hij antwoordde, hebben je in de schrift net lezen dat de schepper van begin af aan haar een man en vrouw makke had, en dat er zijn had, daarom moet een man zijn heid en mem verlitten, om hem zelfs heel en dal te binnen aan zijn vrouw, en die twee zullen volslijn één wezen. Het binnen dus net meer twee, ze binnen één worden. Nou, wat God verboen had, mij de meesten net schierde. Ze zeiden, waarom had Mozes dan vastgehouden om de vrouw een schiedelbrief mee te gaan, als ze voortstuurd wordt? Hij antwoordde haren, het weer vanwege jemme huddens, dat Mozes jem tastien had om jem vrouw voor te sturen, maar in het onbegin wie dat zo net. En ik zeg jemme, als eens zijn vrouw voortstuurt, behalve in geval van ontucht, en hij trouwt mij een oren, dan breekt zan een de trouw. De leerlingen zeiden, als de positie van de man zo is voor de vrouw oor, dan kan men beter maar net trouwen. Hij zei zijn haren, dat wil net elke een aan, alleen dit het jong is. Gewoon binnen van ben aan, net in staat om te trouwen, oren hebben de meesten zo makke, maar er binnen ek gewoon die van trouwen aansjoegen om de zaak van het hemelse rijk. Laat elk dit ken, deze les verstaan. In dezelfde snorje brachten ze lietse ben bij hem, met het doel dat er haar de handen oplezen zou en voor haar bidden. De leerlingen stegeren haar aan, maar Jezus zei, laat die ben dochs bij mij komen en keer ze net, want ons sokken jet Gods rijk. Hij lei haar de handen op en roen doe verder. Er kwam er eens iemand bij hem die zei, Master, wat voor goeds moet ik doen om eeuwig leven te krijgen? Jezus zei tegen hem, waarom vraag je jou mij naar het goede? Er is maar één die goed is. Maar als jou het leven ingaan willen, moet jou de geboden nakomen. Hij vraagt hem, hokker geboden? Jezus zei, du zult geen vals getuigenis aan. Houd je me heit en mem in ere, en du zult die naaste lief hebben, zoals die zelfs lief hast. De jonge man zei, daar heb ik me altijd aan houden. Wat mankeert er mij nog aan? Jezus zei tegen hem, als jou het heel en al goed doen willen, moet je dan jou hele hebben en houden aanhield en jou dat aan de ermen. Zodoende zullen jou een kapitaal hebben in de hemel. Kom dan weer bij mij en gaan met mij. Doet de jonge man dat jedde, gang er mismoedig voort, want hij weer tegen rijk. Tegen zijn leerlingen zei Jezus doe, ja, ik zeg je, voor een die rijk is het een zwier stuk om het hemelse rijk in te komen. Ja, ik zal het hem nog eens zeggen, het is makkelijker voor een kameel om terug het eig van een nuddel heen te komen, als voor een rijke om Gods rijk in te komen. Doet ze dat jedden, wienen de leerlingen dera en zeiden, waar kan dan nog behouden worden? Jezus zag haar aan en zei, bij de meesten kan dat net, nee, maar bij God is alles mogelijk. Doe antwoordde Petrus hem, sjoch, wie hebben afstand dien van alles wat we hienen om ons bij jou aan te sluiten? Wat krijgen we daarvoor? Jezus zei tegen haar, hier kunnen je hem wis van wijzen, als alles weer op een nieuw begint en de meeste zoon zit op het troon van zijn heerlijkheid, dan zullen jemmen die mij volgen binnen op de 12 tronen zitten als rechters over de 12 stammen van Israël. Elke een die om mij afstaan docht van huis, broeren, zusters, heit, mem, ben of laan, zal 100 keer zoveel weerom krijgen en het eeuwig leven. Ferlieding zullen gauw als laatst en nijkomers eerst wezen.